We ben hier vanwege de lancering van een project voor gezin met jonge ben. Het project heet Mark en Ant en dat draaien we in de 11 musea van de 22 in totaal leden van Markant Friesland. Musea hier in Noord-East-Friesland. Janne Witske de Vries, gedeputeerde van de provincie Friesland. We hebben de bekendmaking of de start van het project Mark en Ant. Hoe belangrijk zijn dit soort projecten voor cultureel Friesland? Ik vind het heel belangrijk en ik vind het een prachtig initiatief hier van Markant. Met 22 musea in deze hoeken geerwerkje met elkaar. Dat is een heel mooi voorbeeld voor andere hoeken van Friesland. Want het past hier echt. Het zijn heel liedskalige Lietse musea die het met elkaar geerwerkje en daarmee een hele mooie ketting in deze hoeken van Friesland maatje. En het project Markant, Mark en Ant, sluit er prachtig bij aan. Het is een heel nieuw concept. Ik heb begrepen dat het in Nederland nog niet eerder zat is. Kist een lidstipje van de sluier oprichten hoe het eruit ziet, wat de meesten aan het wanken in mijn Mark en Ant? Nou, we hebben een waaier, Mark en Ant waaier. En dat zijn kaarten met opdrachten op staan. En terug het museum hing je dan buttons, zeg maar steeds, of je bierveeltje formaat. En daar staan dan Mark en Ant logo's op. En dat correspondeert aan die kleur van een bepaald roentje, steeds maar correspondeert dan met een bepaalde kaart. Onder die waaier, er zit een grote ring omheen en dan kun je die band dus mee tot het museum. En ze gaan een doelblad, daar kun je ze dan dingen op invullen. En daarnaast is er nog een markkrant. Dat is een krant waar ze dingen uitknippen kunnen of nog verhaaltjes schreeuwen kunnen. Die kunnen ze mee naar huis nemen. En wat de insteek benammen is net zozeer feitelijke kennisoverdracht, maar gewoon de band een hele leuke beleving te gaan, zeg maar, in een museum. Dat het museum dus absoluut net saai is, maar dat het hartstikke leuk is en dat het dynamisch is en dat ze er wat beleven kunnen, zeg maar. Een goed gevoel. Dit project wil zich voor een gedeelte op mensen als toeristen richten. Hoe belangrijk is dat? Vind ik ook heel belangrijk, want we willen hier wel werk houden in deze streek van Friesland. En haast je vanzelfs ook al te krijgen mooi krimp, hè? Dat zien we in het dorpen. En we hebben goede werkgelegenheid nodig. Nou, en dat is toerisme kan daarbij helpen. Hè? Daar komen mensen, we willen bezoekers hebben en die besteden we bij ons in het dorpen en in de steden. En dat ben baan. En dat is belangrijk, ook voor jonge mensen voor de toekomst.